Goeiemeesken, de wie vanmiddag nog net volle te zien bij de zeedijk in de buurt van Haas. Want het wie al je zinnen, weinig bewolking en het wie noffelijk simmerwaar. Het waaide wel wat, maar de temperaturen die zitten omheen naar een graad of 30 in het binnenland van Friesland. Ook aan de kust en op de waterlanden wie het prachtig waar, maar 26 of 27 graden. Maar we krijgen, terwijl ik dit bericht opneem, te maken met zwieren tongerbuien en neetwaar vanuit het zuiden naar het zuidwesten. Dat zal zo'n beetje om een uur of 6 zo'n in Friesland arriveren en dat zal dan heel snel naar het noorden toe loeken. En daarvoor even dus de waskaging nog, kans op een soort regenwetter, hagel, tonger en zwieren windstieten. De buien die zullen dan vannacht voortzetten. Ik heb nog een paar buien intekend op de kaart. In het eerste nog maar een klap tonger, maar daarna wordt het wat gewone buien, wat minder actieve buien. En dan later vannacht dan krijgen we ruimte voor opklarings en dan wordt het droog. De temperatuur die zak je erbij dan staren gewoon naar 16 graden en de wind is matig gewoon vrij krachtig uit het zuidwesten. Hoe pakt het water uit voor de komende dagen? Eerst naar morgen. Morgen is nog een dag, een oergangsdag eigenlijk, waarbij we nog uit en terug wat buikers hebben. En er is ik uit en terug nog even een rondte voor de zinnen. Dat zult vooral in de middag dat beter slagje. Temperaturen 21 tot 24 graden. En de wind die wordt behoorlijk stevig. Die is matig en vrij krachtig boven Longen. En onder de kust kan er een krachtig of hudde wind komen uit het zuidwesten. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Het ziet er nu dat het vreed droog wordt, maar een temperatuur van zo'n 24 graden gemiddeld. Dus dat betekent dat 24 graden de simmerse temperatuur ook in het zuidoosten van Friesland best wel mogelijk is. Zinnen erbij en droog waar. En ook het weekend ziet er prima uit. Simmerse temperaturen, simmerwaar, maar rond voor de zinnen en geen deelslag meer. Nog een hoffelijk jong verder.